Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te spelen. Omroep Friesland. Pain. See my daddy walking through them factory gates in the rain. Factory takes his hearing. Factory gives him life. The working, just the working life. Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie hebben mij een bijzondere gast om de tafel. En in dit geval gaat het net om hem alleen persoonlijk. Maar ook over de artiest, dat hij al jarenlang groot fan van is. Ik had over Eelco Klomp. Mooi is de best, welkom. Dank u wel. Hoe is het? Ja, best. Prima. Enorme fan van Bruce Springsteen. En daar geef ik je het wijdwijdig om houden, maar ik natuurlijk hoe die leven een beetje en hoe het bij dat soort muziek kan best. Oorleiding is een prachtige vlog, want er best met die broer Jan Jelle naar Amerika aanreizigen. Ja, zeg maar om alle bijzondere plakken rondom Bruce Springsteen te beleven, te zien. Ja. Hoe maakt dat zien? Ja, de oorspronkelijke aanleiding weer dat we daar even 2 concerten naar New York te doen. En ja, we gingen een paar dagen uur en we zijn, wat zijn we doen? Litten we de Bruce Bedevaart doen. Als een soort pelgrimstocht, zeg maar. En wie ben net de enige die dat hadden. Er ben een hele proto die dat doen. Want vlak onder New York leidt New Jersey. En dat is het heitelland van Bruce. Dus daar had er al zijn roots, zijn muziek, hoe jit. Dat is daar al je bad, zeg maar. Dus we hebben echt zoiets van, dat je hem opziet, wie je een plakken opziet, waar je west is, waar de spelen had, waar de foto's maken had, wie je zo vol mogelijk daar door het gebied reizen en zien. Ja, wat we herkennen, wat er nog is. En daar hebben we, Jan had er een hele mooie vlog van maken in mijn eigen. Dus dat het is in ieder geval aardig slagen, wat mij betreft. Ja, straks even hoe die reis. Maar als zo'n route dorst, hè, dat dan een route waar al een bordje stierf van wie Bruce Springsteen in 1928 en daar had er dit dienen of net? Nee, alles is zelfstudie wat dat betreft. Dus ik ga een boek op een kop tekenen van een Amerikaan die nog gekker is dan ik ben, zeg maar. Dus die had al, die wennen daar en die weet al die plakken. Dus die had een heel boek geschreven. Dus dat is een soort naslagwerk waar ik als basis gebruikt heb. Maar ik had zelf wat informeerd op Twitter en op Facebook. En om een gegeven moment voel ik foto's van Bruce, hele zeldzame foto's. En ik hier zoiets van, ja, wij zouden die naam wezen. En dan vragen ze die in en dan iedereen die dat weet. En dan proberen ze dat met Google Street View, proberen ze dat op te zitten. En verrek, het lukt u zeker om er echt te komen, zeg maar. Dus dat is gewoon hartstikke leuk. Dus, Ja, en wat wel aardig weer dat je hem op een gegeven moment ergens in een Amerikaanse street steren met je beiden. En dan tref je hem een man uit Frankrijk, van de Rolling Stone Frankrijk, hè, dus het verneemde popblad. Ja, klopt. En die doet ook een soort roenreis leuk, hè? Dus dat weer heel herkenbaar. Ja, eigenlijk deed precies hetzelfde. En grappig is, die man troffen we dus. Maar op al die plakken waar we op deel gaan, daar troffen we uit een zeggen we steeds dezelfde mensen weer. Dus toen wisten we eigenlijk al van, hun doen dat ook. En die man, wat correct zei, die dat boek schreeuwen hier, die man die organiseert een roenreis. En dat stukje komt trouwens ook in die vlog van. Toevallig komen die man nog zien. Dus ben ik even naar hem daar aan. Had ik hem bedankt voor zijn tips. En die auto, dan moest hem wat centen betalen. En dan je er niet een auto, je er bij al die plakken deel. Maar ja, wie vond het juist wel leuk om het al jezelf te doen, om het zelf uit te zieken. En inderdaad, die Fransman trof hem direct. En die had er dat wie een redacteur van Rolling Stone Frankrijk. En die ging er een heel Bruce-artikel over schrijven. Ja, een soort reisverhaal, hier het idee. Hè? Ja, want de Bruce die komt ook naar Europa binnenkort. Dus elke land die had weer zijn eigen special. En dan, hij wil fans ontmoeten. Hij wil naar die plakken daar. En daar had een artikel over geschreven. Hij zoekt me van een week opsturen wat het worden is. Maar mijn Frans is net zo goed meer. Dus ik ben benieuwd wat het worden is. Dus, vast bij de Franse slag. Ja. Die plakken. Had je het idee dat elke dag dat hij wel mee binnen? Of is het incidenteel? Want om even te tekenen hoe groot die Bruce Springsteen in Amerika is. Ja, ik had het idee dat er in Europa groter is dan in Amerika. En een hele protte Europeaan, daar weet ik in ieder geval van. Ja, dat ken ik wijzen omdat ik daarmee contact mee heb. Maar die hier en daar, die ziet je die plakken op.
En er binnen gewoon ik plakken waar ik van Wiet, daar werk een heleboel foto's van Wiet kom, zeg maar. Dat het heel populair is in ieder geval. En ze komen echt overal bij. Ik heb fans vanuit Japan hier erheen en de gekste plakken, shocks op diezelfde plakken waar wie ik geweest ben. Dus dat is wel echt wel heel erg leuk is daar. Ja, toen bent met die broer Jan Jelle op een paard west. Als de verhouding even schetsen mast van qua fanschap van Bruce. Ben je Lieke Grutte fans of winst het van die broer? Oh ja, ik zit net gauw, maar in dit geval win ik het van hem. Ik ga hem wat mij sleurt, denk ik, in mijn gekte. Dus ik ben wel wat gruttere fan. Maar ja, hij had het de laatste jaren had het behoorlijk inhalen. En hij had nou een hele grote show staan. Ik net alleen nog naar Nederland straks, maar ik naar meerdere. En ik kan me dat betreft wel aardig op sleeptouw. Ja, bij hem is het een soort chronische aandoening. Ja, zoiets het. Dat wie ik in de vlog ik wel goed te zien van het weer intro die het was een beetje denken aan Basje en Adriaan. Dan ik wist het dan beter en dan kwam hier bij mijn opmerking van en dan moest ik hem weer even corrigeren van hoe het nou wel ziet is, maar dat is weer prachtig om te doen in ieder geval. Het lijkt mij gewoon lekker leuk dat mij die broer doorst. Ja, dat is hartstikke bijzonder. Wat had dit soort reizen wel eens eerder dingen? Nou, toevallig ben ik hier dus ook al een keer met mijn vrouw geweest. Dus Toen moest de vrouw mee? Ja, nou, die haak ik al helemaal hoe hel om een Bruce-fan te worden. Dus maar die is nog blij dat Jan Jelle het wat doen heeft, of net? Ja, ze is wel een beetje jaloers. Dus wat dat betreft zeker net de volle is. Maar nee, maar dat die op zich weer het... wie prima. En het is gewoon heel bijzonder dat het meisje aan het dwank is. En een bijzondere reis was nooit bevierd is natuurlijk. Nee. Sketsen de rol die Bruce voor die had. Want we hadden nou een reis naar Amerika in verband met 2 concerten in New York. Maar toen had me wat informatie gestuurd. En op dit mocht ik kiezen uit de muziek. Nou, dat versoop ik al voortdagelijks weer niet. Dus ik had er maar een greep uit dingen. Ja. Gist naar haast alle concerten bijvoorbeeld. Gist heel Europa trof. Of gist nog volle verder. Sketsen het beeld was toen haast met Bruce. Ja, het begon lied. Op mijn 12e kwam ik eerst in onrekking met hem, zeg maar. Het werden proto-meesten fan trouwens binnen weer in de jaren 1984. Mijn Born in the USA kwam toen uit, in Nederland. En daardoor is het begon, zeg maar. Maar ja, toen wie ik al wat 12 hier. Dus toen, ja, naar concerten is het dan nog net. Dus dat is pas later kwam. Ik had hem altijd een volging bleun en het fandom werd eigenlijk steeds grutter. Naarmate als... Want in het begin is het extra van de juiste muziek. Toen ik alweer mijn Engels weer 0,0. Dus dan je het puur op de stem al en je is op een muziek al. Is je uitstraling natuurlijk. En uitstraling en de clips in die tijd, MTV is natuurlijk nog en zo. Dus daar gaat het vooral om. En in de rin van het tier dan begint ik de teksten te waarderen. En waar je het nou precies over? En wat wil er eigenlijk zitten? En verdiepen die in die oudere muziek van die eerste albums. En hoe is dat tot stand kwam en zulke soort dingen. En ja, mijn eerste concert wie dan in 1990. Toen ik hem van het eerste jongen had. Bij wie dat? Dat wie in Arnhem. Dan ben ik maar Jan Jelle toevallig heen geweest. Dat wie ons eerste concert weer dat. En ik ben mooi in het Gelderdoom, hè? Ja, klopt, ja. Daar, en dat we zien er helemaal achterin, helemaal in de hoeken. En ik weet het als het Gelderdoom kist, maar die had hele rare hoeken. Maar van die fjouwenkantige uitstulpingen. En daar zit hem helemaal in de hoeken sjen. Dus het weer het slechtste plak van het stadion. Maar... Ik hou ooit de Stones in de Kuip zien. Dan zie ik verkeerde kaart. Dan zie ik achter in de Kuip op de bovenste ring. Nou, ik loop Mick Jagger wie 2 millimeter of zo. Ja. En toen had ik Bruce Springsteen toen van een hele centimeter zien. Ja, hij weer heel lid. En in die tijd weer dan natuurlijk ik dan net mijn beeldschermen en zulke soort dingen. Hier is wel wat, maar het Sint-Wurg is dat volle grutte natuurlijk. Ja, wie is erbij? Maar dat ja, alhoewel hier ik maar zeggen, hier is nooit net een grutte showman west in zeg maar, de productie van de concerten. Nee, het valt me vrij keel altijd. Ja, ik mooi licht erop en that's ja, it. Ik zit altijd in een blauwe en een gele en een rode lamp en meer had er net nodig, want het komt al uit de band zelf. Geen grutte opblaas, dingen en weet ik wat. Want ik ga in mijn leven een hele grote muziek jongen, een hele grote live action. Als bijvoorbeeld Coldplay, Muse en zulke soort bands haast. Het is een geweldige show. Ja, Pink Floyd, Stones, neem ze al niet meer op. Hè? Maar de gekste dingen gebeuren op het podium. En het is prachtig, hè? Begrijp me net verkeerd. En ik vind het mooi om erheen te gaan. Maar
ja, het pure is gewoon het jet natuurlijk om de muziek. Ja. Dat is de basis natuurlijk. Nou, en met Bruce had dan het geluk, die houdt volgens mij altijd hele lange concerten, of niet? Ja, en dat is echt het mooie, want een hele pot mensen zitten ik van in deze tour, ik ga dus nou een jongetje een keer naar een concert daar. Jongetje een keer. En dan kan nou 2 haak nog afvinkt en nog zandje in Europa nog. En dan zeggen ze, nou, elke keer naar hetzelfde. Nee, ik zei net naar hetzelfde. Het is de hele tijd totaal oors. Hij doet oren sets dus? De hele setlist. Want bij de mis popcassettes zit alles wel vast van 95% meestal. Ja, nee, normaal gesproken je had een hele grote variatie in zijn setlist. En hoe verder je naartoe komt, hoe meer setlist. En het wordt zo gek. Meesten nemen pizzadozen mee. Daar beschrijven ze op welke verzoekplaatsjes ze hebben willen. En dan jit er op een gegeven moment gewoon het publiek in. En dan had er echt zoiets van, ja, wat zullen we eens even doen? En dan helpt er de meest exotische noemers uit. Sommigen had er in 30, 40 jaar nooit spelen. Soms maakt er nou in de band nog even een oefening. En je denkt van, god, in welke akkoorden ben dit? En hoe gaan het ook alweer? En het is wat sessieachtig, hè? Ja. Want ze is echt begonnen. Ze is echt, hier is uit een barband er begonnen. We hebben dus ik was binnen daar in Asbury Park in New Jersey. Daar is het begonnen als bandje de hele jonge top 40 muziek spelen. En in die tijd zien muziek weer de jaren 50 en 60. Elvis en de oude rock and rolls is maar. En derde is het uit de E Street Band eigenlijk uit ontstaan, uit die barband. En toen speelden ze echt alles wat maar op tafel kwam, wat meestal maar vregen. Alle verzoekjes. En dat merkt nog steeds, dat in alle concerten nog steeds meenemen is maar. Die kennis, die bagage van toen is maar. Ja. Nog zondje in concerten beginnen. Dus ja. Dit wat. Geef we straks op trop praten. We beginnen natuurlijk muziek draaien. Die week op het begin van dit programma. Bruce Springsteen, Factory, 1978. We hebben voor dit nummer kiezen. Nou, het mooie vind ik van dit nummer en wat een hele grote in de Springsteen muziek is dat het verhalen vertellen van Bruce. Hij kan heel mooi verhalen vertellen en het is altijd cinematisch. Dus maar de kist het eigenlijk al een film van mij. En in dit nummer, daar had het hoe zijn jeugd en met name hoe zijn heid van hoe hij dat beleven had vroeger, zeg maar. Hoe zijn heid hoe het letterlijk naar de fabriek ging. En nou, dat er net altijd naar het zin hier is, maar. En dat had het verworden in muziek. En dat vind ik zo. Ja, in dit nummer had er dat. In mijn eigen had er dat prachtig dingen. Het gevoel wat zijn heid hier. En nou ja, wat Bruce er dan echt bij hier is, maar. Het nummer wat we nou draaien is natuurlijk ook van hem. Highway Patrol Man. Waarom deze? Nou, ik vond deze vond ik wel. Dit komt van het album Nebraska. Dat weer het album wat Far Born in the USA uitkwam. En het hele album is akoestisch opgenomen. Hij had in zijn hoeske had er een demo maken. Hier een nummersuiskreun. Hij had een 8-sporen recorder hier. Had er zelf alles opgenomen om een demo had te maken. En dat liet de band jaren. En dat liet de band jaren. En die hier zoiets van, die woonden dus echt een E Street plaat van meidjes. À la Born in the USA. Maar alle toeters en bellens is maar. Ja, volle bak eigenlijk. Volle bak, alles iepen. En dat hadden ze proberen en dat slag eigenlijk net. En op een gegeven moment zei een van die, ik geloof de manager dat zei, of Steve van Sant, de gitarist, die zei van, breng het zo uit zoals het opnam haar, zei in die huiskamer. Dat is zo puur, echt. Het doet juist het krijgje van alles om die hinnen. Het is echt zo echt. En die muziek, op dat album probeerde het een hele grote verhaal te vertellen. En dan komt het beste tot zijn jocht. En dit noemde ik, dit vond ik op zich wel toepasselijk, omdat ik maar mijn broer op stap weer. En dit jet ik hoe 2 broers. Eén is politieman en de ander is de crimineel. En ze matten. Ik wil net zeggen dat we dat binnen. Nou ja, goed, kijk, ben je de crimineel en de politieman, maar ja. Nee hoor. Nee, maar hij vertelt het heel mooi dat die als politieman mast die functie uitvoeren. En hij zei op een gegeven moment van I always done an honest job, as honest as I could. Hij probeerde het echt wel goed te doen als politieman, maar hij doet het echt niet altijd goed. En hij maakt eigenlijk achter zijn broer om, die iets dingen had. En op een gegeven moment, aan het einde van het noemen, dan shot er echt de achterluchten van de auto, shot er filterreden, een oren staat binnen en dan let er hem gaan. Hij wil hem net oppakken, omdat het zijn broer is. En dat vond ik wel een heel mooi nummer wat dat betreft. Nothing feels better than blood on blood. Taking turns dancing with Maria
as the band played night at the Johnstown Club. I catch him when the street. Ja, natuurlijk. De Boss. Bruce Springsteen. Highway Patrol Man. We draaien het omdat Joert te gast had. Ilko Klomp. En hij is met zijn broer Jan Jelle naar Amerika oorreizigen. Om daar eigenlijk een aantal plakken te bezieken. Werd Bruce Springsteen wennen had, plaatopname had, een noemerskreun had. Onleiding weer 2 concerten in New York. En met Ilko hadden we een geweldige Bruce Springsteen fan ik hier in het café te zitten. En snel is het ook ontzettend leuk om eens even te praten. Hoe zit dat nou qua passie? Hoe kom je erbij? En zeker bij een artiest als Bruce Springsteen. Ik geloof 21 albums had hij nou intussen in. Had alle cijfers paraat of net? Ik had het net in de hol. Nee, dat is meer dan 21. Hij is 73. Man is een begrip natuurlijk. En ja, maar het is, dat valt me wel op bij Bruce Springsteen fans. Als je één keer fan bent, dan ben ik heel erg fan, hè? Ja, en dat is het probleem, denk ik. Want ze zeg ik wel eens van de gags. Eigenlijk ben er 2 soorten mensen in de wereld. Ja. Ik ben Springsteen-fans en ik ben mensen die nog nooit Springsteen live jongen hebben. Ja. Dus meestal als je hem een keer live jongen hebt, dan ben je eigenlijk ook direct fan. Daar komt het eigenlijk op del. En dat is misschien een beetje gagskerend natuurlijk. Maar ik denk wel dat er een beetje een kern van waarheid in zit. Van dat het inderdaad, die passie die hier liet zien tijdens concerten met name. Hè, dan, dat Destro, een hele grote mensen het echt wel heel erg waarderen kennen, zeg maar. Ja. Is het een inspirator of is het een held? Hoe shows dat? Hoe feels dat? Ja, ik vind het altijd moeilijk om te schreeuwen. Een held, ja. Maar er moet net een enorm plak in je leven in. Ja. He, de teksten analyseert. Dan is inderdaad naar Amerika gaan. Nou, ik heb je voorstellen, dat is ook een leuke kapstok. Om met die broer wat leuks te doen. Uiteraard. Ja. Maar het gaat vrij 4. Ja, klopt. Ja. Dat is, dat krijg ik zei van het begint echt heel lieds is, maar en de eerste ik moet steeds meer in verdiepen en ik in zijn leven en wat wil er nou vertellen van het is net. Ik ken een hele grote muziek waar echt net echt een bjatskip in zit of zo. Dan kan de muziek leuk wezen, maar hij had echt vaak eigenlijk wil er altijd wel wat vertellen. Dan wil er echt hij wil iets duidelijk maken wat hij heel vaak is het autobiografisch of biografisch, maar echt heel vaak probeert het zich in te leven in een oorpersoon. En dat vind ik dat altijd fascinerend van dat kist. Hij kroept soms in de hoes van een iemand die in je vermoord had. Ja. Hoe denkt zij in je? Ja. En dan leeft er zich helemaal in zijn rol. En hij, alles wat er om hem heen shot, daar reageert erop. Als hij in Amerika, hij had het vooral namelijk natuurlijk uit Amerika. En hij wordt een beetje de working class hero, wat er natuurlijk neemt. Maar hij shot ik dingen in Amerika gebeuren. Nou, met name natuurlijk in die crisis bijvoorbeeld, maar die yieldcrisis in al die banken en zo. Nou, er zal lul gebeuren. Dan had er een compleet album daarom wijd. En als het album dat album is net net nummers, al je losse nummers, maar het had al je het zit onder elkaar vast en het had echt een doel en hier wilde er echt iets mee zeggen van. De Master is een album van A tot Z, maar het eigenlijk luisteren. En dan wilde die eigenlijk een verhaal vertellen, trots een album. Ja. En dat vind ik wel heel leuk om iets, dat je dat kennen überhaupt. Hast in al die jaren wel eens twijfels in integriteit? Even een per vraagje. Ja. De man is wel multimiljonair. En dat verwiet ik het met je, want ik bedoel, die wereld leven. Laatst weer de discussie over toegangsprijzen van concerten. Klopt. Die echt net de betaling in haast. Ja, dat. Ik moet hier niks over praten, maar even als hier op een vraag. Zit dan ook wel eens tussen in Burgum op een bank en denk nou, vriend. Ja, nou ja, dat doe ik wat we dit hier door. Dat hier met bewijs van spreken. Toen waren de hypotheek van een aansluiten maat. Nou ja, haast wel. En inderdaad, ze hadden wat nice betocht. Maar ten eerste, als het in het verste vak komen moest, de front of stage nemers, dan moest haast de dubbel betalen. Ja. Nou, echte fans die willen graag varen ontstaan. Wat betellen ze dat ze voor? Zit er trouwens een enorm verschil in, of dat bezig binnen, wat ik zeg, in veel dat je hem in New York neemt daar west binnen. Is er een groot verschil tussen de Europese, Nederlandse prijzen en de Amerikaanse prijzen voor zo'n concert? Dat is op zich wel vergelijkbaar, maar binnen Europa zit er wel bij een groot verschil. Okay. Italië is redelijk goedkoop, Spanje ook wel aardig en Duitsland is weer heel duur. Zwitserland is helemaal niet te betalen. Nee. Er zit echt weer een heel groot verschil. En Nederland?
Ja, die hing er wat tussenin. Maar ja, hij is er natuurlijk net alleen maar de heer Springsteen te meidje. Er zit natuurlijk een heel management achter. Ja, er zit een hele industrie op. En vooral Mojo, die in Nederland die bedenkt dan weer van alles. En nou gaan ze... Ja, en Mojo is weer... Clear Channel is een groot bedrijf in Amerika. Die had Mojo weer opgekocht. Dus het gaat om grote bedragen. Dus daar heb ik meer voorzichtige vragen. Ja, wanneer jekkers al. Maar ja, nou ja, irriteert het die wel eens als dat dan juist of net? Ja, maar het is natuurlijk heel vervelend als er zo volle van Batelli was. Maar ja, ik denk van die mannen met ik bal op een plank. Dus ik denk van, nou, ik gun het hem van harte. Ja, het is hier ook een kreeg verkocht, hè? Ja, klopt. Ja, maar ja, daarom wat er nou is toeren natuurlijk. Dus, maar ze gaan nou iets betocht, maar krijgen ze mijn vliegtickets, die dynamic pricing nemen ze dat. Hoe meer vraag er is, hoe hoger de prijs. Ja, de Springsteen-concerten ben altijd uitverkocht. En ik meen dat hier voor de concerten van Amsterdam, ik meen dat er op een gegeven moment 250.000 mensen in de wachtrij staan. Van een concert waar 50.000 inkennen in de arena. Dan denk je van ja, de vraag is gigantisch. Nou, dan wordt die prijs gewoon niet keer die omheen natuurlijk. Maar is die loyaliteit naar hem onbreekbaar? Ja, ik denk het wel, ja. Ja, en er gebeuren wel eens dingen in de jaren 80. Wie netjes trouwt met je en ondertussen sloegen mijn oorvromers om. Dus ja, dan denk ik van ja, dat weet ik net. Hier kan altijd bossissen van wat het beter weet, maar hier zelf ik net Nou ja, nee, dat bedoel ik een beetje te flauw dingetje in het concept. Maar hij schuwt inderdaad, dat wist ik, een heel album hoe die bankencrisis. En volgens cash die $100 miljoen op zijn eigen jochten. Ja. En dat is zijn jochten, ik bedoel, dus zijn noemers. Dus daar ben ik net op zin. Maar het is soms wel eens een dubbel gevoel. Ja, klopt. Ja, dat is ik zo. Maar ja, wat dat betreft verhoort het niks van mijn fandom. Nee, maar dat vind ik dus leuk om te hebben. Dat zit dus heel diep. Ik ben trouwens wel een protestator oorhacker. Ja, ik hou een hele grote internetgroepen wel in de gaten. En dan ben een protte die in Amerika, die beschouwen het als een boef. Van ik er net meer naar. Maar ja, ik denk van ja, ik wil dat net missen. Muziek is alles. Ja, precies. Dus ik geef naar muziek daar. Als puur naar die smaakjust. Welke periode van zijn muziekcarrière, puur muzikaal, welke draait het vaak? Wat vind je het meest leuk, interessant, boeiend? Ik vind hier of is de alle jaren wel een beetje... Ik vind met name de eind jaren 70, dat vind ik dan een mooie periode. Vind ik. Dat begon met Born to Run in 1974. Darkness on the Edge of Town in 78 en The River in 1980. Die periode, dat vind ik wel heel erg mooi. En ja, het is maar correct hoe mijn stemming is. Het is maar de ene keer... ja, precies. Want die had eigenlijk voor elke situatie echt hoe ik in het leven van als een bepaalde... iets mijnmakers, dan spreekt een bepaalde periode, bepaalde noemers die weer meer om dan in de orenperiode. Dus dat kan wat dat betreft van tijd tot tijd verschillen. Ben je een beetje in de stemming voor No Surrender? Ja, altijd, hè? Ja? Daar opent de show ik mij in deze tour. En het had natuurlijk ook een beetje weerslag op wat er nou gebeurt. Maar Oekraïne en Rusland natuurlijk. En ja, dus echt wat dat betreft een strijdlied. En de meesten broeken dit ik op persoonlijk vlak. Op meesten die ziek zijn aan wat dan ook. Nooit opgaan. Dus wat dat betreft is van heel veel meesten een live lied, denk ik. Dat wil ik toch even van die weten. Ik zeg in de vlog van Jim... zeg ik dat ze opkwam. Eerst Steven Zand en de band komt op en als laatste natuurlijk de boss himself. Kijk, hoe vier krijgt hij nog Piekenveld van? Als dat voor de Safals kies Joost? Ja, elke keer bij Piekenveld. Ja, dat is zo'n bijzondere momenten dat. En hier had ik heel nederig komt er het podium op. Dat vond mij ook op. Ja, een beetje, nou, hier de gitaar, maar zouden we dat van hem kennen. Ja, maar net, het wie net de grote... nee. Een beetje shockend bijna. Zou wilde ik net oorkomen. Hier wil ik... Beskieren haast. Ja, maar het zou eerder tenminste wat ik van mij kreeg had, bij hier wen het ek. Er staan net, ja, er staan misschien wel grote hekken omheen, maar hier het regelmatig, hier even naar het strand uit te zwemmen. En terwijl de defensie inkomt, hier toert er in de oude om, hier te gewoon jatskippen doen, weer gesprekken en daarin, hij probeert het zo normaal mogelijk te doen, ze vieren het kennen in ieder geval. Dus dat just ik wel weer in concerten vind ik wel weer waarom. Want ik trots in persoonlijke verhalen wat er vaak tussen de nummers gaat zijn.
Ja, lekker up tempo. No Surrender. Bruce Springsteen staat centraal in deze aflevering van Noorderwien. Oftewel, eigenlijk mijn gast. Maar dat is een grote Bruce Springsteen fan, Ilko Klomp. Onleiding wie een filmpje. Collega Johan Terpstra kwam naar me. Dus hij had al even zien. Toen had ik het even besjoen. Dat hij met zijn broer naar Amerika aanreizig is om net alleen 2 concerten daar te zien. Maar ook een soort roenreis te maken. Ons bijzondere Bruce Springsteen plakken. Dan maar even over die vlog. Mensen, je kent dat zien trouwens op YouTube. Op een gegeven moment doet hij het publiek in en dan rent hij toch redelijk dicht bij die del. Hè? Ja. Hartstikke mooi onreiker, mag ik toch even weten. Ja, ik ben een beetje naar wat toen, ja? Dat mag ik eerlijk zeggen. Maar best ooit dichter in de buurt geweest of niet? Ja, we gaan een handtekening van hem kregen. Dus toen zie je hem op een meter afstand ongeveer. Dat, en die makker die ik echt verdij? Ja. Dat weer in 2000 wie een Broadway show. Je had een hele tijd op Broadway had er staan. En daar, voordat er daar om 11:06, dan zag ik het hier of 4, maar kwam er daar elke dag aan. En daar hebben we hem opwachten dat er daar de show binnenkwam. Hij stapte uit zo'n grote bak, zo'n Amerikaanse bak, stapte er. En dan gaan we wat handtekeningen delen. En we hebben meestal op een foto en zo. Dus ik had het filmen. En Jetske, mijn vrouw, die stier achter me, of Jamie. En die had hem, we hier een kaart kocht in een Stone Pony. Hè, dat een bekend plak bij Broers en Prot optreden had in de jaren 80. Daar hier een kaart kocht van Greetings from Asbury Park. Zijn eerste album, Die Hoes. En daar had er een mooie handtekening op gezet. Dus dat zit die mag het maar niet listen, maar dat is zeker nog gebeuren. Dat neem je priceless, hè, op zijn Amerikaans. Ja, zeker weten, zeker weten. Had dat vaker proberen om bij hem in de buurt te komen? Of is dat toch een nuchtere Fries in? En denk, nou, weet je wat, ik vind het prachtig, we gaan naar een concert. Maar dat is het ook wel, of... Ja, nou, ik probeer hem wel eens binnen een artiesteningang wel eens even een keer dan hing je zogenaamd dan even wat roen en dan eens even zien dat het eruit komt. Maar dat is ik vast net de enige. Nee, precies. Maar heel vaak, bijvoorbeeld na een show is het eigenlijk al net het waan. Want heel vaak na een show, dan stappen ze direct in de auto en direct naar het vliegveld. En ze gaan ook naar het volgende plak daar. Dus dan krijg je net eerst de tiert om dat lukt dan eigenlijk net eerst meer. Maar toen met Broadway wie het wel makkelijk. En tijdens die show toen randde op een gegeven moment de rug op uw is. Maar... Ja, maar je maakt dat ook heel mooi filmen. Dat weer per meter. Ja, het is heel gek trouwens in Amerika. Daar hebben ze van die grote rockconcerten, daar hebben ze een fiesta vak. Daar staan al je mensen. En de rest van het veld ben al stoeltjes. Dus als een rockfan, als naar zo'n show is, als die hier in Nederland naar thuis is, dan het hele veld te staan. En dat is vol gemoedelijker, zeg maar. Dat rent al even doorheen. En op een stoel zitten in de harmonie vind ik het prima. Maar bij zo'n concert is dat niks. En begin was zitplakken. Dus, en ik zit maar min 2,4 meter. Dus ik dacht al dat meestal nog staan. En dan zitten ze achter me. Ik net blierd worden, sowieso net. En toen hiek al zien, ja, dat zei van... we kennen straks mooi hier tussen glippen we mooi naar Varenta. Dus dat hebben we op een gegeven moment ja, de show eerst een beetje zien dat het wel cool, want we een protte security. Dus we glippen mooi naar Varenta. Nee, het zien het fiesta vaak aan. En bij het ene laatste nummer gaan er het publiek in. Hier midden in een zaal hier er is maar een iets podiumke en hier rond langs het vak. Rucht op me aan en ja, dat ga ik dan filmen. En toen kwamen ze tegen bij me. Ik denk, nou griep ik mijn kans. Dan wou ik een high five van hem. Dus op het moment dat ik de high five jam wil, ja, toen vergeet ik helemaal dat ik aan het filmen weer. Dus dan ga ik nog een stukje proekje van zijn hier, ga ik nog filmen. Maar dat was mooi rekenen. Nou, krijg net. Hier zit ik gewoon met zo'n hekje dat koelde naar diepen krijgen. Oké, dus, one handshake away. Nee. Maar dat krijg net dus. Nee, krijg net. Nee. Ja, ik krijg mijn kans misschien wel. Dus, ja. Nou ja, goed. Het tekent een beetje die bom mij deze enorme vroodstier. Is hij trouwens, want we hinten even nog heen, had het gevoel dat hij in Europa wat groter is, misschien naar Amerika. Maar is hij man in Zuid-Amerika of het eerste van Europa of Azië, leeft het terk behoorlijk rond hem of net? Ja, daar leeft het. Wat is die indruk daarvan? Dat leeft het ook wel, maar ja, de meeste concerten dat je naar Amerika of Europa. Toch wel, en Utentrop pakte dus Australië nog eens mee. En dat er heel gek dat er Zuid-Afrika en zulke soort landen nog. En in de jaren 80 dat ik wel naar Japan en zulke soort landen was, maar dat doet er wat minder vaak. Maar het is voornamelijk is de Europa en Amerika, zeg maar. Ja. En dan zit hij samen op Pinkpop en dat soort festivals. Zit er nog een groot verschil in dat hij man in een hal live shows en bijvoorbeeld zo'n set op Pinkpop? Ik neem aan dat het Westpist of niet? Ja, klopt. Ja,
Ja, vanaf jongen had ik net Nederlandse concerten net missen. In ieder net geval. hier? Dus, nee. Ja, en dan probeert Boetlo en ik. Maar ja, hij past zijn show er wel op om. Dat is ook zin. Dan krijg je wel iets oren Bruce werd te Ja, zien. want festivals, dat is natuurlijk... meesten komen daar net voor een specifiek voor één artiest, maar meer voor de beleving van al die verschillende artiesten. En een hele grote, vooral de jongere generaties, die kennen hem net eerst, denk ik. Dus dan probeer het er daar wel meer toegankelijke nummers en wat meer de hits is maar te doen. Ja, een beetje meer greatest hits dus. Dan je er net de meest exotische dingen je er dan uitvoeren, zeg maar. En als er in een liedsezaal staat, we hebben dan een Broadway jongen, we hebben wel eens een Ahoy jongen en dan doet er een akoestische show met alleen nog met een gitaar en of piano maar dan krijgt er de hele zaal gewoon helemaal plat, hè? Gewoon helemaal stil, zeg maar. Hoe zei je dat? Zo'n passie gooit hierin dat is er echt, de wust gewoon helemaal inzogen wat dat betreft. Het is net iemand die even een gitaar zit te spelen, maar hier haast echt het gevoel dat het echt voor die doet, zeg maar. Volgens mij wel een lidsbandje, hè? Ja, hij is net zo groot. Net zo groot, bij mij zit er niet een lid trouwens. Ja, maar ja, hij is... dan ben je 12 meter. Ja, hier word ik wat ouder. Dus Heb je er wat krimpen? Ja, die werd ik wat lidser. Dus, Nou, hij wordt bewogen leven in die zin. Ik hoor les van depressies. Het is wel een... Het is net alleen al die glamour en glitter bij die man, hè? Nee, voor de boetewereld is dat natuurlijk worstzaam. Want die showen hem alleen nog maar op in videoclips en in interviews en op het podium. Nou ja, en als hij live zit hij altijd te stralen. Ja, natuurlijk. Maar hij had inderdaad zijn heid. Hij had altijd een grote les van de depressies en dat had er ook wel erfd. En vroeger wisten ze eigenlijk net wat dat weer, maar zijn heid, daar had er in de jaren 70 had er dat heel vaak toen zijn heid hoorn en daar had er net zo'n goede verstaanhouding van. Ze hier een beetje hetzelfde karakter, dus dat kan natuurlijk ook botsen. En hier een grote les van depressies en dan reageren ze wat anders dan als je een depressie had natuurlijk. En in die tijd wisten ze eigenlijk net dat het een depressie was. Dat Sint-Wurg is dat natuurlijk wel wat duidelijker al hier. Maar hij had er zelf ook wel een grote les van en zijn medicines optreden. Dan en daarom zit er denk ik zo lang op het podium. Want daar krijgt er zoveel kracht en energie van, zeg maar. En ik heb het gevoel dat hij haast altijd op tour is of zo. Maar... Ja, nou ja, als er een één keer tour, dan je er nou ik weer. Hier nou in ieder geval is tot en met december is het alweer volboekt. Eerst 2 maanden in Amerika, dan je had nou 2 weken rust en dan begint er straks in Barcelona tot en met juli in Barcelona en in augustus begint er weer in Amerika tot december. Dus het jit maar terug. Dus hij gunt zichzelf wat dat betreft in geen reis. Dus, Nee. En dat voor een krasse kanaar. 23 hier, al even jij dan in Bruce Springsteen. Dan geven we weer een noemer van draaien. Brilliant Disguise. Why this song, Mr. Klomp? Ja. Mr. Wooden Shoe. Ja, loopt er weer een heel oorlaatje, loopt er nog weer hier. Jaren 80. Dit is wel een echte singer-songwriter, hè? Ja, dit is een beetje, wat dat een beetje semi-akoestisch. Je had het ook net met zijn verste band, met de E Street Band, had dit ook net opgenomen. Je had het eigenlijk zelf opgenomen. En dit is eigenlijk het vervolg op Born in the USA, wat natuurlijk zijn grote tropraak weer, wat heel erg pop weer. En nou gaan we in die tijd, wat Kreekjes zei, hier ziet hij weer trouwd. Hier gang maar de achtergrondzangeres van de E Street Band ondertussen. Ze zitten in een scheiding. Je ziet de twijfelen hoe de leefde, hoe zichzelf. Hij leidt het heel vaak bij hemzelf. Dat ik wel eerlijk genoeg in de oor krijg, net als in de schuld. Is hij nou nog trouwd? Hoe zit het daar? Ja, hij is nou maar diegene werkt over hier, die achtergrondzangeres, die is er nog steeds gelukkig maar trouwd. Oh, dat wie wel een duurzame flirt, zeg maar. Ja, precies. Dat wie wel. Maar dat album Tunnel of Love, daar je een hele grote, het thema de leefde, zeg maar. En dat Brilliant Disguise, daar stelt er zichzelf, of de verteller van dat nummer, die stelt zichzelf de vraag van waar ben ik? Just to me wel, of zit ik me hier te vermommen? Is dit een Brilliant Disguise? Dus ja, had er bij prachtige verwering mee. Well, I tried so hard, baby, but I just can't see. Brilliant Disguise van Bruce Springsteen. We draaien het omdat Ilko Klomp hier te gast is. Groot Bruce Springsteen fan en hij reizigt de Monnik Nij. Zeker met de komende tournee. Die in ieder geval in Europa in Barcelona van start gaan zal. En dan vervolgens Ilko nog ja, hier is het nou nog Santje concerten die staan mij makkest. Klopt, ja.
Hoe gist dat? Hoe hast dat? Dan gist met die vrouw naar al die zoontjes? Ja, klopt ja. En dan deels mijn broer rek, waar ik naar Amerika best ben. En ja, we hebben een beetje een route uitgezocht van wat een beetje haalbaar is maar. Ook financieel natuurlijk, want het kost nogal wat. Ja, want begint aan Barcelona. Daar gist met de auto heen? Ja, klopt. Via na je weekend dan stappen we in de auto naar Barcelona. En dan hebben we Vreed hebben we daar een concert in het Olympisch Stadion. En Snijn, een tweede concert. Menje weer weer om. Daarna hebben we direct weer aan het werk. En dan rennen we naar de volgende dagen. Ja, wat voor werk doe je trouwens? Ik werk bij Zetten, bij het laboratorium in Noord-Nederland. Ja, en ben je echt flexibel? Als thuis van, ik heb Wayne, Londen, Bruce Springsteen. Mag ik er even uit? Dan Ja, nou, ik had mijn leidinggevende hier al voor het heel vregen toen de tour bekend werd. Hier al zei van, nou, dit is volgend jaar, dan mag ik weer. En ja, wat is er mogelijk? Ik zei van, ik wil offeren mijn zomervakantie wel op. Maar ja, kan ik dan in ieder geval verschillende momenten vrij krijgen? Nou ja, dat is al een probleem. Dus het, hartstikke mooi, hè? ja, dat is mooi dat het zo kan, ja. Want dan hebben we er een probleem bij natuurlijk. Dus. Ja, maar goed, Barcelona, Rieden. Nou, dat is alleen onderwijs. Dat kost je haast een reisdij, denk ik, of net? Ja, klopt, 1600 kilometer als ik het goed had. Dus, Oeh, ja. Dan een paar dagen in een hotel. Maar de kaartjes nog keepje, dat gaat al via internet, denk ik. Ja, alles, ja, dat is al even internet inderdaad. Dus en we treffen direct dan wat trams. En zo nemen we Bruce-fans in het echte leven, zeg maar. Dus wat mede-fans, die treffen we daar weer. En we zitten toevallig in hetzelfde hotel. Dus dan kunnen we mooi gezamenlijk erin het daar. En dan één keer in Saffelier, dan komt al die bekende meeste machines, zeg maar. Ja, nou, en dan komt ze weer om Barcelona. Werken ze een paar dagen. En dan? Waar ga je hem dan heen? Wist je uit de Holle? Oh, ik weet het zo net uit de Holle. Nee. Ik denk dat het in Nederland komt ondertussen al haast. Ja, precies. Maar je hebt bijvoorbeeld Göteborg game heen. Ja. Doe dat ik in de auto? Ja, ik denk het al. We hadden net helemaal officieel besloten om. Maar ik denk dat we dat inderdaad in de auto doen. En we in treien concerten in Göteborg. Treien? Ja. Dus zit ik de hele tijd weer een dij tussen. En als die in Göteborg die in binnen, dan speelt er in Oslo. Dus dat leidt op zich wel redelijk op een route. Dus dan rieden we terug naar Oslo daar. En dan nemen we die nog mee. En dan, ja, we hebben eigenlijk al je blokjes wat dat betreft. Ja, en dan heel Europa nog trouw dus. Ja, klopt, ja. Ongelooflijk. Ja, dat vind ik fantastisch. Ja, ik kan me voorstellen. Maar ja, door Hassema ook al jongen dus, Amerika, neem ik aan. Klopt, ja. Maar was toch zij, Sunset, Oslo, Göteborg en ik neem maar één op, Barcelona. Waarschijnlijk worden dat orenconcerten dus. Ja, klopt, ja. Hier had een beetje de eigenschap van het begin van de tour dan eerder aardig had er zich ons in plan. Je wil een verhaal vertellen van vat het achter en dan probeerde het de setlist een beetje vers te houden, zeg maar. Dat wilde zijn verhaal vertellen. En toen merkte ik gewoon gaan waar de tour, er stapt er steeds meer van hoor. Ja. En wat dat betreft is het wel mooi dat Amerika nou eerst was. En dan nou komt Europa. En dan, dan komt het moment dat er gewoon op een gegeven moment... om het zelf ook leuk te horen, dan je er gewoon het publiek in. Dan je er gewoon vragen van, is het maar, wat mag spelen? En dat is prachtig, want dan krijg je natuurlijk de meest exotische noemers. Als fans zijn is het natuurlijk prachtig. En dan, dan krijg je echt dingen die je misschien 30, 40 jaar nooit spelen had. En dat, dan, als je er dan bij bent, dan daarom is dat extra bijzonder dat er zoveel verschillen is. Want ja, dat is iets van de kop slaan. Als je krijgt dat bij en dan krijg je dat nummer spelen, dat was toen graag jaren was. Ik kan me dat heel goed voorstellen. Opmerkelijk, wie ik wel, er had een podcast-serie opname met Obama. Ze zit dan ook mij echt rode oortjes naar te luisteren. Hoe gist hij mij dat soort dingen om? Ja, ik weer sceptisch ook net zissen, maar ik dacht eerst nog wel van ik moet nog zien wat zou er nou mij willen, wat is zijn doel en mij is dat überhaupt nog wel leuk om naar te luisteren. En krijgt daarvoor had er zijn autobiografie geschreven, Born to Run. En eigenlijk onder aanleiding van het boek had er echt contact met onder andere met Obama. Dat ben ik, zo kom ik wel binnenwandelen. En Obama had hem zelfs wel prijzen, jong. Ik toen er een president weer. Een leuke anekdote trouwens. Ze zei er van, I'm the president, but you're the boss.
Dus dat wie wel heel grappig. Dat zie die zo'n goede klik met elkaar gaan. En toen in die coronatijd, Bruce kon net op tour natuurlijk. Dus toen had er van alles proberen. De DJ West, zijn eigen noemers, wat er zelf leuk vond. Dat draaide er. En toen had er ook die podcast opname met Obama. En toen had ze eigenlijk hun ze had hakt in verschillende onderwerpen. En die onderwerpen per episode had ze dat uitjeppen. En Bruce is een fantastische verhalenverteller. En Obama is natuurlijk dat ook. En dat is een prachtig als die twee mannen met elkaar praten. Dan vergelijken ze ding met elkaar. Opvoeding van Ben. Obama zit met treien, vooral je. En dan is het dat mijn van de vergelijking van hoe ze daarin staan, de zin van het leven bewijzen, versprekken je ze bepraten en over al die onderwerpen uit het leven pakken ze in die podcast. En dat is echt, ik vond het echt een eye-opener. Dat is het op die manier dat ze dan echt een keer leest kennen, zeg maar. De volgste hem al jaren. Just hem ouder worden. Ja, lichamelijk uiteraard wel. Ja. Als hem wat van dichterbij besjost, maar als hem fysiek besjost, puur hoe er op het podium stuurt. Hier zit elke dag in een sportskwal. En ik zou ervoor tekenen dat ik op die leeftijd, dat ik nou zo'n conditie hier... hij is 23 en de vraag stelt er al, hoe lang kan zijn man, zo'n tempo, maar dat soort concerten, wat consist meestal is 2,5 uur. Ja. En niet zomaar wat, maar gewoon echt aan de bak. Hoe lang kan zijn man dat nog volhouden? Maar heel is nog te beskieren, lege inschatten dat. Ja. Hij tikt de 4 uur regelmatig gewoon of trein heel. Dus dat is, hij had inderdaad een gigantische conditie en een gigantische fysiek zit er gewoon heel goed in elkaar. Dus ik hoop wat dat betreft nog heel lang natuurlijk mij gaan kan. Maar ja, ik denk altijd dat Keith Richards er nou dood. Maar al die drank en drugs wat die hier naar binnen werkt had, dan hoop ik dat dit ik nog wel een tijdje mee ging kennen. Ja, want hij heeft net het imago. Ik bedoel, Keith Richards neemt voort en een naam van iemand die voor mij 3 scheepsladingen om kokentrojaren had en alle andere chemische stoffen. Ik bedoel, allemaal Keith op tijd stoppen is hoe hij er echt mee leeft. Hoe zit het met Bruce eigenlijk? Drank, drugs. Hij is een keer vreemd dus. Ja, maar voor de rest had hij een redelijk kuis imago. Ja, hij zit vast wel eens een keer in whiskytje of zoiets, drinken of zoiets. Maar van mij had er geen drankprobleem. Nou, het drugsschandaal. Nee, en ik net mijn roken, weet ik veel, ik net. Met dranken achter het stuur oppakt is of zo wat heen. Nou, dat kan ik me net herinneren. Nee, dat had er inderdaad een Perilin had hem dat wie krijgt van de verkiezingen of zoiets. Dan was ze, want hier weer een uitgesproken democraat, dus hier steunt Biden en toen een correct van de farm kwam het inderdaad uit en weer in het park oppakt omdat er een borreltje gewoon hier. Oh, serieus? Ja, serieus. Ik dacht dat daar op doel is, maar... Nee, dat had ik mist. Ja. Maar oké, toen wel. Ja, hier ergens in het park, hier wat nuttig en in Amerika daar is nogal streng in bepaalde opzichten, zeg maar. Dus daar had er wel wat problemen mee gekregen, maar dat weer meer een... Dat weer al wat opblazend verhaal weer dat al jaar. Die politieagent nek dacht van, hey, Live Bruce is even op de bon slingeren. Ja. Hij deed wie volgens mij een reclame. Hij speelde in een Jeep reclame of zoiets. En die reclame die kwam uit. En op het moment dat die reclame uitkwam, toen kwam dat verhaal naar boven. En toen hadden ze die reclame helemaal weer wie met de Super Bowl in dat blok van de Super Bowl, in dat middelste stuk, die reclames zijn verschrikkelijk duur en daar zou die commercials erin komen. En dat wie al een jaar wie dat gebeurt. En krijgt op het moment dat die commercial erin zou komen, op dat moment weer naar buiten gebracht. Ja. Je zult er haast wat van denken in. Ja, dat is wel heel toevallig al, ja. Maar Bruce, mag ik hem held van het leven nemen, toch? Ik denk het wel, ja. Voor jij? Ja. Dat denk ik wel, ja. Dat wist natuurlijk nooit hoe het gaat, maar bij mij speelt het al zo lang, dus dat zal altijd wel zo blijven, denk ik, ja. Wil je nog hier een nummer van hem? Ik moet maar van het live nummer gaan van hem. American Skin, 41 Shots. Het is een live-opname live in Tampa. Had ik je hellen. Ik dacht misschien, we had steeds een live concert. Misschien is het wel leuk om een live opname te geven van hem. Jared Litten aan het eind. Ja, ik denk dus toen we met bewondering straks in Barcelona en al die stadions te zien naar Bruce Springsteen, of niet? Ja, zeker weten. En dan had er zo'n beladen nummer speelde, dan zou het helemaal fantastisch wijzen. Wat dit is een beladen hoor?
Ja, had in Amerika had het een hele plotte stof op dit niveau. En dat wie echt, dit door een incident eind jaren 90 volgens mij. Toen is er een jongen, die wilde van iets verdacht. De politie die zou hem oppakken. Die jongen die woest zijn identificatie woerde uit de binnenboezen pakken. En de politie dacht dat hij een wapen zou pakken. En dat deed er dus helemaal net. Maar ze had binnen direct begonnen te zitten. Ze had 42 kogels op de jongen afgevoerd. En terwijl er niks dien hier. En toen had hij dus dit nummer oeskreun. En de politie in Amerika die weer er net zo blied mee. Want het is, ja, ze weer een beetje een keer duilucht zet natuurlijk. Maar dat, hij deinst er net van waarom om dergelijke uit te schreeuwen. Het is net altijd zulke dingen gebeuren. Dus, Dank u wel. okay. 41 shots, and we'll take that ride across this bloody river to the other side. 41 shots cut through the night. You're kneeling over his body.